Het wie nog een hele operatie om de beesten naar Nederland te helpen. Vanuit Syrië moesten de tijgers eerst nog via Jordanië reizen hier. Ja, de tijgers waren toen we ze gered hebben uit Aleppo waren ze zeer vermagerd, uitgedroogd, heel zwak. En de afgelopen weken in Jordanië hebben ze aan kunnen sterken. Ze zijn wat zwaarder geworden, ze zijn ook iets minder gestrest. Dat hebben we vandaag ook gezien bij het transport. Maar ze hebben nog steeds een lange weg te gaan en dat gaan we hier in Felida begeleiden. Meewerkers van Felida gaan 3 weken in Jordanië West. Om de tijgers te rijden op de lange reis naar Nederland. Juster wie het dan eindelijk servier. Het was een lange vlucht en gisterochtend al vroeg begonnen in Jordanië natuurlijk. En ik was gewoon heel erg opgelucht toen ik ze in Amsterdam zag bij Schiphol. En dat ze gewoon heel kalm waren en alles was oké. En toen wist ik eigenlijk al van oké, goed. En dan is daar het grote moment. Als eerste mij het wiefke Saïda in haar nieuwe verblijf. Ik voel me enorm opgelucht. Het was best wel intensieve 3 weken. En ja, het was intensief werk, maar als je nu ziet hoe makkelijk ze zich zeg maar, geruststellen en als ze hun omgeving aan het verkennen zijn, weinig stress vertonen, ja, dat zijn gewoon super dingen. En dat is eigenlijk waarvoor ik mijn werk doe. De komende jaren wordt intensief werken aan het herstel. De kans bestaat dat de tijgers dan uiteindelijk naar een reservaat in Afrika gaan.